Dit is een machine waarbij een leren kunnen wat er in pannenkoekenmol zit, zodat ze zelf het beslag maken kunnen en daar later een pannenkoek van maken kunnen. En hier bakken ze hun eigen pannenkoek. En vermaak je je een beetje? Ja, heel erg. Hier binnen we in het smaaklaboratorium waarbij al je proefjes dwang kunnen maar eten en maar drinken. Ja, ik vind het wel een beetje gek dat je zo'n wit netje op moet of een rookmutsje. Dat vind ik heel grappig. Ja, vind je het leuk? Ja. Dit is de workshop Leer spruitjes eten. Het is wel lekker met mayonaise. Extra veel mayonaise. Voor mij was het... En? Het proeft best wel lekker. Dit is de winkel. Hier leren bij wat boodschappen kost je, dus ze mogen scannen en dan weten ze wat kost het een pak melken. Ik heb smaken geproefd en ik heb kuikentjes geaaid. En ik heb kalfjes getekend. En ik heb nog meel in een pannetje gedaan. En dat was het. We moeten wel altijd proberen iets leuks erbij te bedenken, want dan komen de mensen. En om een klein voorbeeldje te noemen, we hebben in november een geologieweekend en dat heeft als thema zand. Het is best een heel leuk onderwerp, alleen daar krijg je niet echt veel mensen voor op de been. Dus toen hebben wij bedacht, weet je, wat kun je nog meer met zand? Nou, er is bijvoorbeeld een zandtovenaar. Dat is een meneer die strooit zand en die veegt en die maakt daar echt de meest prachtige dingen mee. Dus zo proberen we er dan aan de ene kant iets educatiefs van te maken, maar ook iets leuks waar veel mensen op afkomen. Nou, kan je dit ook wel eens een keer als snoepje eten? Nee, hè?